Goedemorgen, mijn naam is Ruth Sanayong, directeur van de Schrijversvakschool en initiatiefnemer van deze 20ste podcast. Ja, je hoort het al. Ik begon in augustus 2024 met deze podcast om de Surinamer of de geïnteresseerde een beetje te informeren over het wel en wie rond schrijven, uitgeven, boeken publiceren, etc. Het zijn hele leuke podcasts. Ik heb hele goede reacties van mensen. Voordat ik naar mijn gast ga, wil ik aangeven dat we voor de rest van mei, deze maand, geen podcasts hebben, omdat het verkiezingsmaand is. Iedereen is druk en in die gezellige jugu van de verkiezingen. En niemand heeft echt tijd om te gaan luisteren naar dergelijke podcasts. Dus dit wordt de laatste voor deze ronde, zeg maar. Bedankt voor jullie reacties tot nu toe. Ik herhaal dat het een vrijwilligersproject is, een idee van mij. We hebben nog geen studio. Soms gaan we thuis bij de mensen zitten of men komt bij mij thuis en dan hebben we achtergrondmuziek van of een hond die zucht of vogels die fluiten. Maar ik heb ook begrepen dat dat niet echt storend is, dus we houden de couleur lokaal gewoon erin. Als u ons wil ondersteunen financieel, want we moeten licenties betalen om dingen te publiceren, om te boosten en weet ik het, mag dat. En om equipment aan te schaffen, mag dat. We kunnen natuurlijk alle hulp gebruiken. Vandaag laat ik een interview horen dat ik had met Robbie Moroy. Robbie Moroy is geen onbekende in de Surinaamse samenleving. En hij is de enige, jammer genoeg, sociolinguïst van het moment in Suriname. En daarom vond ik het belangrijk om met hem te praten en hem vragen te stellen. Deze opname is eerder opgenomen in april. En ik nodig jullie uit om te luisteren. Dankjewel. Ik zeg vaker, dit grapje heb ik ook bij de lezing gedaan. Ja. Tot 20 jaar geleden was ik de zoon van Otto Moroy. En vanaf 20 jaar geleden ben ik dus de vader van Moara Moroy. Ja. Dus eigenlijk ben ik niet bekend van mezelf. Dat mensen willen dikken. Ja. En wie was je vader? Mijn vader was Otto Moroy. Hij is, eigenlijk zal ik zeggen mijn held, maar aan de andere kant mijn wraka. Want hij heeft me niet geleerd wat hij wist. Ja, in die zin dus de technische dingen. Dus er staat hier zowel een tv open alsof ik een tv aan het repareren ben. Ja. Maar als mijn vader het was, had hij dat ding zo gefixt en het was afgelopen. Hij was een bekende technicus. Ja. Hij heeft bijvoorbeeld de mast van STVS. Die antenne heeft hij gezet. Dus we woonden aan de Stoelmastraat. Mijn vader was een amateur sterrenkijker. Dus we hadden een mooie sterrenkijker. Dus vanuit keek ik naar hoe mijn vader werkte aan die antenne daar achter in de kul. Ja. Weet je wel, en dan met meneer Ongas, ik weet eventjes niet meer precies. Maar dus dat hij heeft illegale rapar opgezet voordat rapar officieel een vergunning had. Ja, zo. Weet je wel, dus is een technische man. Hij was een technische man, ja. Bij Telesuur kennen ze hem nog een beetje, dus de nieuwe generatie is hem al vergeten. Ja, en hij is al overleden dus? Ja. Oké. Nou, en je bent de vader van de bekende... Moara Moroy, ja, die heeft een dansschool al vanaf 2002 dacht ik, no? Maar vanaf 2002. Ja.
ietsje langer Een dan balletschool toch? Ja. Modern Dat jazz. zijn Ja. modern dance, contemporary. Ja, dus ja, ja. ze heeft met opzet dat ding geen balletschool genoemd. Oh, Ze is niet van het klassieke. Dus ze heeft daar ja. zelf een beetje trauma van, denk ik. Ja. Maar goed, dus zij was vaker in het nieuws dan ik. Oké. In die zin. Maar ja, sommige mensen kennen me van de muziek. De mensen die in de 60er jaren tieners waren, kennen me van de Targets. Ik was een bassist in de groep. Oké. Sommige mensen kennen me dan van Oppo, de muziekgroep die JJ zijn naam populair heeft gemaakt. En een enkeling kent mij als docent. Ja, ik heb eerst Engels. Enkeling, hoor. Ja, nee. Dus hele ik kwam, gemeenschap. Ja, nee, misschien, ja. Maar gek genoeg, dus ik kwam als ex-leerling tegen. Ja. Na 80 jaren. En ik weet dat ik die dame ken. Toch? Ja. Dus, maar zij loopt mij voorbij. Want Ja. ik had waarschijnlijk op haar geen indruk gemaakt. Oh jee. In diezelfde klas zat er een jongen. En ik ontmoet hem dus. En zijn vader is geworden en zo. Ik herken hem niet meer. En hij zegt, meneer Moreau heeft me Engels gegeven. Weet je wel. Dus dat zijn prettige dingen wel. Wanneer je dus na jaren, dat mensen je nog herinneren. Maar er zullen ook leerlingen zijn die dachten van, ik moet niks van deze vent hebben. Kan met het vak te maken hebben. Kan met het vak te maken hebben. Alhoewel ik probeerde echt het vak echt actief te maken. Dus, Ik volg natuurlijk als functie van directeur van het schrijfopleiding. We geven mensen begeleiden in het creatieve en literair schrijven. Al 17 jaar volg ik al die hele beweging rond taal. En want wij zijn ook we gebruiken het woord ook als middel om onze creativiteit kwijt te raken. En ik begreep dat je sociolinguïstiek hebt gestudeerd. Of sociolinguïst bent. Kan je in je bij Janneke taal uitleggen? En Janneke of Lina Wim. Laten we dat Lina Wim noemen. Ja. Kan je ons uitleggen dus, wie dat is? Of wat voor soort wetenschap je beoefent? De sociolinguïstiek is eigenlijk de wetenschap van hoe taal als sociaal instrument fungeert. Dus niet de technische details van hoe een zin wordt geconstrueerd, maar waarom zeggen mensen een bepaalde zin in een bepaalde context? Waarom praten wij nu op een bepaalde manier tot elkaar? Ik zou, als we het gesprek beëindigen, zou ik dus kunnen transcriberen, kijken wat we hebben gezegd, hoe we het hebben gezegd. En dus zou ik daaruit eventuele patronen kunnen ontdekken van hoe iemand praat wanneer die een interview afneemt in een bepaalde context. Dus dat soort dingen. Een van de onderdelen daarvan met discoursanalyse, waarbij dus eigenlijk de discours, dus het gesprek, de taal die gebruikt is, verder geanalyseerd wordt. Dat was eigenlijk mijn proefschrift over een communicatie schriftelijk van de juf met haar leerlingen. Elke leerling had een schrift. Het werd dialogue journal genoemd, dus een journaal, een logboek als het ware, maar tegelijkertijd een dialoog. Dus de juf schreef naar die leerling, naar al die leerlingen, er waren ongeveer 22 in die klas, en die leerlingen geven antwoord terug, schriftelijk. En ik heb gekeken, wat gebeurt er in die communicatie die schriftelijk plaatsvindt, elke dag. Die juf nam haar tijd, dus omdat ze eigenlijk een klas had van allemaal immigrantenkinderen, dat was in de Verenigde Staten, die dus die taal als tweede taal leerden. En wat gebeurt er dan in die communicatie? Dat is een onderdeel van de studie die je dan doet. Een ander ding is van sociolinguïstiek is taalbeleid. Kan je taal plannen? Kan je taal opleggen? Standaardisatie van taal. Hoe bepaal je wat goed en wat niet goed is? Daar komt het eigenlijk op neer. Gebruiken. Dus dat soort dingen doe je in de sociolinguïstiek. En in Suriname
Heb je je daarmee bezig gehouden? Ja. Onder andere. Dus er was een advertentie voor een beurs sociolinguïstiek. Je moet weten dat in de 70er jaren rond de onafhankelijkheid was er een gigantisch groot taalproject, werd betaald door ontwikkelingshulp. En Jan en Alleman, wil ik bijna zeggen, waren daar onderdeel van. Een heleboel mensen zijn gepromoveerd op dat project. Weet je wel. Vooral mensen uit Nederland natuurlijk, want zo werkte het. Dat je dus, het ontwikkelingshulp wordt meestal ontwikkeling van het gevende land. Gaat altijd terug. Dus veel deskundigen vanuit Nederland waren dus onderdeel van dat project. En ik denk dat rond dat project was er dus behoefte aan een sociolinguïst. En er kwam een advertentie in de krant. Ik reageerde. Ik was de enige die reageerde, nog erbij. In eerste instantie kreeg ik die beurs niet. Toen kwam 1980 omwenteling. En ik dacht van, ja, nu elang, misschien lukt het. Ik ben weer gegaan. Ik zeg, de beurs was me eerst geweigerd. Ik weet niet op grond waarvan. Het was zo onduidelijk. En de minister van toen keek en zei van, ik zie geen reden waarom die beurs geweigerd is. En die beurs wordt gegeven. Dus ik ben toen 1980 tot 82 en verder gaan studeren. In Suriname had ik mijn MOB Engels al. Toch? Dus ik had eerst LO, MOA, MOB. En dat was echt een dragging studie, 2 jaar. Dus uiteindelijk heb ik bijna 7 jaar gestudeerd aan het IOL. Toch? En dat is... En binnen die studie, dus toen ik mijn MOB deed, was er een vak sociolinguïstiek. En daar heb ik dus eigenlijk de interesse ontwikkeld om te kijken. Je studeert ook naar hoe ontstaat een taal, dus creooltalen. Talen ontstaan, op een gegeven moment krijg je een nieuwe taal. Een taal wordt geboren. Wie zijn de ouders? Weet je wel, en het zijn niet maar 2 ouders bij talen, het zijn meestal meerdere talen. En dan kijk je van, oké, hoe gaat de taal zich ontwikkelen? Hoe stabiel is de situatie? Kijk, als het een instabiele situatie is, dan ontstaat er een pidgin, dus een gelegenheidstaal. Toch? Je doet je best om dingen te doen en dan op een gegeven moment begrijpen mensen bepaalde dingen en dan doen we dat een pidgintaal. Maar op het moment dat er kinderen worden geboren van ouders die elkaar eigenlijk alleen maar via de pidgin kunnen communiceren, want jij komt uit taal A, ik kom uit taal B en we hebben alleen de pidgin gemeen. Dus dan wordt die pidgin nu gebruikt voor de kinderen en dan wordt dat een creooltaal. Toch? Op het moment dat moedertaal. Wordt het geen moedertaal uiteindelijk? Oké, die term moedertaal is de taal die je thuis leert. Dus een creooltaal kan een moedertaal zijn. Toch? Dus dat is ook wat. Maar dus al die termen gaan door elkaar. Nee, want ik stel die vraag omdat ik heb vaker gesprekken gehad met Welen Renata de Vries. Om me uit te leggen wat een pidgin is. Dus wat een pidgin taal is. En, zeg ik het goed dan? Want ik heb net gezegd. Daarom vraag ik je. Omdat ik dacht, oké, want zij legde me toen dat ik dat vele moedertalen in Haiti, Caribisch gebied, waren in eerste instantie pidgin-talen. Klopt. Maar, dus daarom wilde Nederlands ze zijn nu moedertalen. Ja, maar Nederlands kan ook een moedertaal zijn. Precies. Dus, omdat we het spreken. De term moedertaal is eigenlijk, laten we zeggen, de taal die je thuis leert. En dat kan Nederlands zijn, kan Sranatongen zijn, kan Senami zijn, noem maar op. En die taal die je thuis leert, gaan we moedertaal noemen. Een creooltaal is een taal die ontstaan is uit een pidgin. Op het moment dat een pidgin een moedertaal wordt, noemen we het een creooltaal. Begrijp je dat? Kan je voorbeelden voor de luisteraar noemen van creooltalen? Oké, we hebben behalve Sraнаtongen, dus Sraнаtongen, Saramaka, Okanisi, je weet je wel, welke zijn Paramaka, noem maar op. Dus de zeg maar, talen van de Marons zijn allemaal creooltalen. Want die kinderen zijn dus leren als moedertaal een creooltaal.
En voorbeelden van papiaments bijvoorbeeld. Papiament is ook een Creooltaal. Het patois is ook een Creooltaal. Ja, dus het van Haiti, toch? Ja. Haiti Creool. Maar het Senami is geen Creooltaal. Dus dat is het toch echt niet verbonden, nee. Je zou het Senami een Creool. Ik kan argumenten bedenken waardoor een Creool. Of het Senami een Creool. Ja, maar dus het punt is, kijk, ik heb het Senami niet echt goed bestudeerd, maar ik heb begrepen wel dat het uit verschillende talen uit India is ontstaan. Ja. Ja. En in Suriname ook natuurlijk beïnvloed is door Nederland, door Saratonga, noem maar op, verschillende talen. Ja. Dus in die zin, hoe het ontstaan is, als het ontstaan is uit een pidgin, dan noemen we het een Creooltaal. Ja. Maar nu weet ik niet of er een pidgin Senami is. Dat weet ik niet. Dus ik kan niet met 100% zekerheid zeggen. Ik zou het echt moeten bestuderen om te kijken waaruit is het Senami bestaan. Ja. Dus er is wel een argument te bedenken dat waarschijnlijk eerst die immigranten die dus Bhojpuri spraken, dit soort taal, een paar verschillende talen uit India, komen hier, verstaan elkaar niet en beginnen dus, en dan heb je dus natuurlijk het Hindi, dat dus de standaardtaal was, dat grote invloed heeft, want dat was de taal die in de moskee en de tempels werd gesproken, het Sanskriet. Weet je wel, mensen verstonden het niet, maar het was de verheven taal en ze pakken daarvan dingen. Stukjes, dus er is een argument te bedenken om te zeggen dat Senami ook. Want het is hier ontstaan, heb ik begrepen. Precies, het is hier ontstaan. Ja. Dus je zou een argument kunnen bedenken daarvoor. Oké, ik dacht laat even moeilijk. Pin me niet, ja. Hang me niet erop. Nee. Oké. Ik zei het al, ik observeer natuurlijk. En ik heb een hele grote fascinatie met talen, met taal. Het Surinaams-Nederlands. En ik ga vaak naar workshops en lezingen die met taal enzovoorts te maken hebben. En ik ben zelf ook schrijver en schrijfdocent. Oké. En je moet je studenten of cursisten kunnen corrigeren, iets meegeven, aansturen. Maar ik stuit steeds tegen een verouderde taalwet of taalresolutie van 87. Stuit ik steeds. En ik weet niet welke spelling, als we op Saratonga gaan, want we gebruiken niet altijd, niet allemaal, maar er zijn woordkunstenaars die het Saratonga gebruiken. Een journalist gebruikt soms 1 of 2 woorden in zijn of haar tekst. Oké, mag ik interrumperen hier? Want je zei iets waar ik eventjes een red flag voor me was. Ja. En dat is een taalwet. Er is geen taalwet. Een taalresolutie, ik corrigeer. Ook geen taalresolutie, het is een spellingsresolutie. Oké. Dus men doet alsof de spelling de taal is. Want grammatica is meer dan dat. Spelling is een afspraak van hoe schrijf ik wat ik hoor. Ja. En dat wordt afgesproken en men vond het op een bepaald moment nodig om dat vast te leggen in een resolutie. Als iedereen schrijft zoals hij wil, op een gegeven moment weten we niet meer wat je hebt geschreven. Toch? Dus je wil dat ding een beetje reguleren, zodat iedereen kan lezen wat er gebeurt. Okay. Maar na zoveel en 30 jaar moet het herzien worden. Dat was al bij de... kijk, de eerste spellingsresolutie is uit 1960, 61. Ja. Toen kwam in 1986 de volgende. Ja. Oké. Was een vrij grote... Sekspelling. Sekspelling. Het gaat spelling van het Saratonga. Ja. En toen was dus al duidelijk dat binnen de commissie men niet tot een consensus kon komen. Ja. Dus bijvoorbeeld de 2 klanken, zoals... Heb je daarbij gezeten? Nee. Ik kwam net erna. Oké. Ja. Dus die commissie heeft tot 5. Ik ben
eind 85 teruggekomen van de studie. Oké. En toen had die commissie eigenlijk zijn werk al afgerond. Ja, Die resolutie is in 86 geslagen en toen was het... In 86, dus die resolutie is van 86, maar het werk was al gedaan natuurlijk. Oké, dus het was al duidelijk dat binnen de commissie er was een minderheidsstandpunt. Die vonden dat de twee klanken zoals oi, oei, dat die met in de officiële spelling staat A-I, O-I, E-I, U-I. Ja, dat zijn die klanken. En de minderheid vond, nee, je moet het met een Y spellen. Dus A-Y, E-Y, U-Y enzovoort. Ja? Waarom? Omdat er was wel consensus over die andere twee klanken, namelijk bo, leeuw, weet je wel, au en dat soort dingen met een W. Nou, die W en die Y, die zijn symbool voor hetzelfde soort klanken, namelijk alle vocalen worden ze genoemd, omdat je mond blijft open, om het zo te zeggen, wanneer je het spreekt. Dus de ja. Dus er komt, je tong gaat een beetje boven naar je gehemelte en er komt nog lucht uit. Bij medeklinkers is er ergens sluit je je mond, om het zo te zeggen. Dus de lucht wordt afgesloten en losgelaten en eerst sluit je lippen en dan wordt die losgelaten. Dus men had dus gezegd van het is eigenlijk niet consistent als je die ene met een W spelt en die andere met een I. Dat spel je dus twee klinkers achter elkaar, terwijl die klank eigenlijk klinker met een half klinker is. Dus het argument was duidelijk van hey, waarom doen we dat? Oké. Wat gebeurde er toen? De overheid had geen geld om het natraject te betalen. Ja, of wilde niet betalen. Dus het enige wat ze hebben gedaan, een kleine brochure uitgeven. Ja, en dat werd een beetje verspreid van hoe die spelling in elkaar zit. Verder niks. De minderheid, die zat bij Srana Academia. Die kwam op de TV, gaf cursussen met de minderheidsspelling. En wie wint? Wie het hart schreeuwt, wint. En dat is nu wat we noemen de consensus. Dat noemen we dus de consensusspelling, waarin de twee klanken met Y en die andere met W worden gespeeld. Dus dan hoef ik je die vraag eigenlijk niet te stellen of welke gebruik je? De consensus natuurlijk, die gebruik ik. Y. Want veel mensen gebruiken het. Maar het is niet fout om nog de O. Als je zegt ik gebruik de formele officiële spelling, dan gebruik je dus de twee klanken oi met een I. Jij noemde ze net O. Dat is wat anders. O-I. Nee, dat? Oké. Nu ben je even in de war volgens mij. O-Y. Dat zijn twee klanken. O-Y. De O-Y, oi, dat zijn twee klanken. Oi, oei, ai, enzovoort. Dat zijn die twee klanken met de Y. Wat je daar zegt, is het verschil tussen 1960 en 1986. Waarbij de O-klank eerst als het Nederlands werd gespeld. Met O-E. En toen heeft men gezegd, dat is te Nederlands, alleen Nederlands doet dat. Alle andere talen van de wereld spellen de O-klank met een U. En toen heeft men dus dat wel in de spelling van 1986 gedaan. Je deed de uitspraak tijdens die lezing, dat met we heb ik over, waar bedoel ik de taalkundigen, dat we en de mensen die Nederlands of het Sranatongen gebruiken, dat we vaak uitgaan, dus bij het vertalen, van de regels van het Nederlands. Bij het vertalen en bij het schrijven. Heb ik het goed gezegd? Dat we de benadering van het Sranatongen en de spelling en die hele grammatica veelal vanuit het Nederlands benaderen en willen vertalen en willen dat gebeurt sowieso. Wat ik merk is dat mensen dus niet de moeite nemen om het karakter van het Sranatongen
goed te beheersen, Ja. zodat je het verschil met het Nederlands alvast begrijpt. Zodat je niet probeert letterlijk, dus woord voor woord te vertalen. Want dan krijg je het probleem dat je Ja. uitgaat van de vorm van het Nederlands Ja. met Sratongen woorden. En dan krijg je dus eigenlijk een soort, je kan het interferentie noemen, namelijk zeg maar die ene taal interfereert in die andere. Wat dus eigenlijk op bijna wordt het eigenlijk, toch? Dan het wordt zowel bijna Nederlands als bijna Sratongen. Ja. Als je dus niet die twee taal, als je dus Ja. niet het respect opbrengt, zeg maar, voor Ja. het Sratongen, dat het zijn eigen Ja. structuur heeft, zijn eigen karaktereigenschappen. Ja. Toch? Dus dat gebeurt, dat mensen dus niet. Je hebt mensen die dus, want het ging om vertalen wat ik merk en wat ik heb gezien, Ja. maar hij heeft de Nederlandse tekst in zijn hand en hij leest Sratongen. Dus terwijl hij leest in het Nederlands, vertaalt hij naar het Sratongen. Je kan, wat mij betreft, ik vind het een geweldige job die hij doet daar, maar het resultaat is niet altijd geweldig, toch? Want het is een moeilijk ding. Ja. Je leest die ene taal, maar je spreekt de andere taal uit. Hoe dan? Ja. Toch? Dus het is een kwestie van weinig respect hebben voor die taal. Dat ik ga het eventjes doen. Ja. Terwijl, soms zitten we bij de NAX iconenkalender, Ja, dat zit de Sratongen redactie. Soms zitten we uren. ja, uren is een beetje overdreven, maar het houdt je bezig. Ja. Dus, want we komen er soms niet uit en zeggen van oké, laten we dit even laten. Ja. Volgend ding. En dan komen we erop terug. Ja. Want je gaat met mensen praten van hoe zou je dit zeggen enzovoort. Ja. Dus je neemt dat ding serieus. Maar als je niet serieus bent ermee, dan ga ik een Nederlandse tekst nemen. En begin ik Sratongen te praten alsof ik... Dus, ik weet niet wat in je hersenen gebeurt. Ja. Maar het lijkt me niet een makkelijke job. Maar dan krijg je ook het resultaat dat niet zo geweldig klinkt. Ja. Toch? Want Want we schrijven ook weinig in het Sratongen. dat is ook iets dat ik heb gezegd en het is me een beetje kwalijk genomen kennelijk. Dat Sratongen is een low resource language. Ja, het is meer een verbale. Het is sowieso Het gebruik is het is sowieso mondeling. Ja, Die taal ja, is ja. mondeling. Ja. Omdat de status van die taal laag is. Dat is het probleem. En low resource language wil zeggen een taal met te weinig tekst. Ja. Toch? En dus ik kreeg een boekje cadeau die avond van mijn lezing. Waar is dat ding? Ja, kijk, ik kreeg dit om aan te tonen dat Sratongen niet low resource is. Ja. Ik bedoel ermee, er is te weinig tekst Ja. in het Sratongen om een computer te voeden om een automatische vertaler te maken. Je kan niet baseren op de Bijbel, want de Bijbel is vertaald, een aantal teksten. Het wordt ook niet veel gebruikt. En dan vergelijk ik het met het papiermens waarin je elke dag in de krant leest. Op school wordt het geleerd, schoolboeken zijn erin. Op schoolboeken erin. Er is een stichting voor de taalplanning, want ik was 3 keer uitgenodigd om trainingen voor jeugdschrijvers, schrijvers van jeugdboeken te verzorgen. Stichting voor de taalplanning in door Ronnie Sievering toen dat tijd had hij de leiding. En ze vertalen boeken, veel Nederlandse boeken. Boeken worden dan vertaald in het papiermens. Oké, waardoor je genoeg tekst hebt om een computer te voeden, waardoor papiermens nu op de lijst staat. Als je Google Translate neemt, zoek papiermens, je gaat het vinden. En in YouTube filmpjes, als een zanger in het papiermens een lied heeft, zie je het ondertiteling. Nou, dat zou toch geweldig zijn als dat het geval was. Maar de status van het papiermens is anders op de Antillen dan bij ons, op Sratongen. Ik denk het vanwege de multi-etnische samenstelling van onze samenleving. Het Sratongen dient als contacttaal, weet je wel, maar het Nederlands eigenlijk ook vanwege het feit dat het op school wordt onderwezen. Dus iedereen die naar school is gegaan, praat tenminste een beetje Nederlands. En het heeft de status, dus je wil liever Nederlands praten omdat je vooruit wil komen in die samenleving. Dat is en daarbuiten. En daarbuiten. Dus dat is de positie van het Sratongen. Dus maak dat je, hoe zal ik zeggen,
dat men 2 keer gaat nadenken. Ja. Ja, voor een schrijver moet een beslissing nemen. In welke taal ga ik schrijven? Precies. Ja. En kan je in die taal schrijven? Wat ik soms grappig vind, of grappig, ik begrijp het niet, of die logica begrijp ik niet, dat men voor de binnenlandbewoners vooral Sranantongo, dus een tekst in Sranantongo, een oproep doet, ik zeg maar wat, om je ID-kaart te gaan regelen of te vernieuwen. Dan schrijft men een bericht in Sranantongo, dus ik heb het niet over audio's, maar je schrijft een bericht in Sranantongo. En ik vraag me af, kunnen ze het wel lezen? Ja. Toch? Kunnen ze het wel lezen? Want je rekent erop dat de mensen gealfabetiseerd zijn. Precies. Dat is 1, zodat ze bepaalde lettertekens kunnen begrijpen. Ja. Ja. En dan nou gaat het erom, ken ik het Sranantongo? Dus ik kan alvast, dus I can sound it out, om het zo te zeggen. Ik weet dat dat het symbool P staat voor de klank. Ja. Dat weet ik. Ja. Dus ik ga het proberen hoor. P. P. P, you moet take your ID-kaart. En werkt het in Nikeri? Werkt het om een tekst in Sranantongo? Oké, aan de andere kant vind ik het geweldig, want het is een vorm van standaardisatie. Ja. Staat een tekst daar, dat geeft die taal al status. But please, wees ook het moment dat je dus naar buiten komt bij je taalplanner. Ja. Dus Ja. ga een beetje onderzoek doen van hoe schrijf ik dat ding, want als je daar ook al zeg maar de chaos vergroot door een eigen spelling te hanteren, ben je ook fout bezig. Ja, maar en dan nog zit ik met die vraag steeds van, wat moet ik mijn cursisten als basis meegeven? Snap je wat ik bedoel? Nee. Want als ik een eigenzinnige student heb die zegt van, maar mevrouw Sanjo, ik heb een taalboek hier voor me. En die zegt dat, ik gebruik dat. En dan zeg ik nee, gebruik dit liever, want hè, die consensus. Nee, maar ik begrijp Dus het niet. Wat bedoel je als basis meegeven? Dus je moet je student handvatten kunnen meegeven. Want ik corrigeer dan als ik zie hoe sommige Surinaamse woorden worden geschreven. Bijna fonetisch kan je zeggen. Oké. En dat is fout. Het eerste wat je dan moet zeggen, van, er is een officiële spelling. Als je je daaraan houdt, zit je al goed. Ja. Ja? Ja. Daarnaast is waarover we het net hebben gehad, een consensusspelling die echt alleen om die 2 klanken gaat. Ja. Oké? De spelling die nu bekend is van de allerlaatste herziening, is dat er meerdere symbolen veranderen. Er zijn 6 hoofdveranderingen van de allerlaatste spelling. Toch? Dat kent men, is nog niet zeg maar algemeen bekend. Toch? Dat ligt in het verschiet. Dus als je nu bezig bent met mensen te zeggen van, oh je wil Sranantongo zeggen, begin alvast 1, respect te hebben voor die taal. Ja. Ja. 2, als je gaat schrijven, hou je aan de officiële spelling. Eventueel aangevuld met de consensus voor die 2 klanken. Ja. Maar je hoort aan mij dat ik ook in een hele broeia zit, hè? Ja, maar dat hoor je aan me. Precies, en waarom en dan zou je denken dat ik... Nee, maar waarom zit je in die broeia? Omdat die taal nog niet op school wordt onderwezen. Dus er is wel iets officieels, maar het is vrijwillig officieel. Ja. Niemand gaat je aan je lurven grijpen of je bekeuren of weet je wel in de gevangenis zetten wanneer je niet goed spelt. Ja. Toch? Ja. Het is alleen op school waar men een rode streep kan trekken en je de kans loopt om onvoldoende te krijgen en die je eventueel kan laten blijven zitten enzovoort enzovoort. Toch? Ja. Dat is dat ding. Dus daarom pleit ik voor. Breng dat ding in het onderwijs, want daar is de enige plek waarin er sancties zijn tegen verkeerd gebruik.
Daarbuiten, men trekt de schouders op. Het Nederlands hetzelfde ook, als je de kranten leest enzovoort. Ja. En social media wil ik niet eens aanhalen. Hoe men die taal van alle kanten mangelt. Ja. Weet je wel, dan denk je van, no, wat is dat nou? Weet je. Ja. Dus ik begrijp die broer helemaal. Ja, Het is niet jouw schuld. Oké. En dus jouw oplossing zou zijn, we moeten gaan standaardiseren, een beetje. Sowieso, dus standaardiseren is dus... Wat afspraken maken Ja. en ons daaraan houden. Ja, het betekent dus dat je die taal in de school brengt, want dan heb je de standaard nodig. Toch? Dus alvast afspreken, dit is de spelling die we gaan gebruiken. Ja. De grammatica beregelen. Ja, dit is de manier waarop we de zinnen construeren, vraagzinnen maken, nieuwe woorden creëren enzovoort. Die moet je allemaal ergens vastleggen en mensen leren. Ja. Toch? Want bepaalde dingen leer je alleen wanneer je op school gaat. Toch? Als je niet naar school gaat of geen formeel onderwijs hebt, leer je nooit schrijven. Dat is waar. Je schrijft alleen maar, dus eigenlijk is schrijven een tweede taal, om het zo te zeggen. Niemand is native writer. Ja. Ja, niemand schrijft met de paplepel. Niemand wordt geboren en kan schrijven. Ja. Iemand moet je hebben geleerd. Klopt. Ja. Toch? Ja. Het is een cultuurverschijnsel dat iemand je doorgeeft. Ja? En daarom juist, het is een deel van je identiteit. Daarom krijg je dus zeer emotionele reacties wanneer iemand aan jouw spelling komt. Dan word je boos, want weet je wel, het is een deel van wie je bent. Want zo, dat is een stukje van jouw cultuur. Dit is een prachtig antwoord. Ja. Dus dan worden mensen emotioneel, want dit is wie ik ben, zo schrijf ik mijn taal. En dan komt er iemand die zegt van, nee maar we gaan het zo vanaf nu zo schrijven. Met voelen. Maar waarom word je boos? Ja. Want het Seratongo heb je ook niet geleerd op school. Ja. Toch? Je hebt het niet op school leren schrijven. Iedereen die Seratongo schrijft, is tweede taalschrijver ook. Want je hebt Nederlands leren schrijven. En nu ga je het Seratongo schrijven. Toch? Ja. Dat moet je ook leren. En iemand moet je ook uitleggen hoe je dat schrijft. Ja. Toch? Dus je leert eerst het Nederlands. En dan leer je schrijven als je wil, alleen als je wil, in het Seratongo. Toch? Dus je bent eigenlijk tweede taal alfabetisch. Ja, voor die volgende taal. Net zoals ik het Engels ga leren, leer ik dan de manier van schrijven in het Engels. Of de manier van schrijven in het Duits of whatever. Toch? Ja. Oké, Robbie, dat ding wordt nog complexer. Het is complex. In die meertaligheid van Suriname en dat concordantie-beginsel, dat is voorgesteld door de spellingscommissie. Volgens mij 2 jaar terug nog, of vorig jaar. Ja, dus eigenlijk die commissie is in 23 begonnen. 2 jaar terug, ja. Ja, dus... Kan je ons uitleggen wat het concordantie-beginsel inhoudt en voorstelt? Dus die term komt wel uit de juridische wereld, dacht ik hoor. Maar voorspelling betekent het dat waar mogelijk gebruiken alle talen in Suriname hetzelfde symbool voor een gelijksoortige klank. Ja. Geef me een voorbeeld. Geef ons een voorbeeld. Ik ga je een makkelijk voorbeeld geven dat voor vrijwel alle talen in de wereld geldt. Ja, een p, de p, de klank ja, die je vormt door je lippen op elkaar te zetten en dan in de lucht los te laten, wordt vrijwel in elke taal met het symbool een rechtstreepje naar onder en een kopje naar rechts. Toch? Iedereen kent die p. Oké, daar staat niemand discussieert dat. Het woord echter zijn er klanken die in de ene taal wel bestaan, in de andere taal niet. Dus bijvoorbeeld de klank tj in het Seratongo werd tot voor kort, of nee moet ik niet zeggen, wordt volgens de spelling
resolutie van 1986 geschreven met TY. Ja. Ja? Ja. Daarvoor TJ zoals in het Nederlands. Ja. Die Y is de j-klank. Ja, in het Sratongo. De J is de j-klank alleen in het Nederlands. Nederlands, ja. Ja. Je ziet die relatie al, Nederlands Sratongo, dus die j-klank en die Y, dus die symbolen lijken een beetje op elkaar. Ja, ja. Maar de j-klank in het Sratongo is niet de j-klank in het Nederlands. Het zijn twee verschillende klanken. Ja, ja. In het Nederlands zeg je laatje. In het Sratongo zeg je tje. Ja, ja. Het schuurt nog steeds. Het staat aan het begin ook, Ja, toch? dus tijdens die klank schuurt al. Ja. Terwijl in het Nederlands petje Ja. of bedje Juist, ja. is een heel ander. Die tje daar zo is geen tje. Nee, Het is klopt. tje. Ja. Dus die klanken verschillen al. Dus je kan niet een argument vinden van dat het een natuurlijk ding is om het met TY te Zo te schrijven. Maar laten we gaan naar die Surinaamse talen. Dus Suriname. Waar komt het bij elkaar? Dus, Ja, dus want er zijn voorstellen gedaan, toch? Ja, dus als die tje-klank komt voor in het Sratongo, maar je hebt het ook in het Suriname Ja. en ook in het Engels. En Heb daar je wordt het het Surinaams-Javaanse ook? Hou me dat even ten goede. Ik weet het niet. Ja, volgens mij wel. Oké. Volgens mij wel potje. Ja, ik denk het wel. Ja, ja. Oké, ja. Ja, die tje-klank. Ja. Oké. Engels CH. Het Tsunami, die nieuwe spelling van Tsunami gaat alleen die C gebruiken, omdat zij, behalve die tje, hebben ze ook een geaspireerde tje. Dus die komt erbij. Ja, ja. Toch? Dus ze twijfelden, moeten ze CH gebruiken en dan voor die zeg maar voor die geaspireerde klanken H erbij, dan zou het lelijk worden, dan zou je CHH hebben. Want je want chulha bijvoorbeeld. Aha. Precies, dus die geaspireerde zou dan CH met die H extra om te aan te geven dat we bedoelen die geaspireerde tje. Aha. Dus aspiratie betekent dus extra lucht als een H erbij. Hè? Dus tje en tje. Dus nou kijk, hoe gaan we het spellen? Maar dus in het Tsunami hebben ze besloten om die C alleen te kiezen. In het Sratongo voor die nieuwe spelling hebben we besloten CH te kiezen zoals in het Engels. Oké. Ja. Omdat dat uitgaat van een aantal principes. Dus die spellingcommissie van 2023, die hopelijk in 2025 eindelijk zijn rapport gaat indienen als het betaald wordt. Bijna. Ja. Oké. Die gaat uit van een aantal principes. Eerste principes, wat we proberen te doen, één foneem, één symbool. Dus foneem is een betekenishoudende klank in de taal. Ja? Die we proberen één symbool, maar dat kan niet, want je hebt maar 26 letters en er zijn meer klanken dan die 26 letters. Dus het alfabet voldoet al per definitie niet. Daarom heb je de International Phonetic Association, dus de internationale organisatie van klankleer, die symbolen heeft ontwikkeld om één symbool te maken, maar het zijn symbolen die je niet op je typewriter vindt, niet op je computer keyboard vindt, toch? Je moet 3 toetsen invoeren om dat symbool te krijgen, toch? Maar ook zij zelf heb ik gemerkt dat verschillende versies van internationaal fonetisch alfabet zaten toch met bepaalde klanken die ze niet met één symbool konden weergeven. Bijvoorbeeld de J. Je ziet dat ze toch 2 symbolen gebruiken. In een andere versie zie ik dat ze die J met een streepje erdoor. Het is zo moeilijk lezen soms dat je dat streepje door die J niet ziet. Dus, dus I don't know. Wat willen we eigenlijk? Wij willen dat iemand die een taal leert, een van onze nationale talen, laten we dat nationale talen eventjes dan definiëren, want het is iets anders dan moedertaal. De talen die in Suriname zijn geboren, die zijn nationale talen. En dat is Sratongo, Suriname, Surinaams, Javaans, al die Maron-talen,
de inheemse talen. Ja. Oké? Die zijn onze nationale talen, zijn van ons. Ze worden zijn hier geboren, hier grootgebracht. Ja. Niet groot genoeg. Ja. Weet je wel, hebben nog hier en daar nog moeite om zich staande te houden. Ja. Maar goed, ze zijn onze talen en daar moeten we trots op zijn. Ja. Oké, wil je dat wij, wat is je beeld van een Surinamer? Toch? Wat taal betreft. Oké, we gaan accepteren dat het Nederlands onze officiële taal is en onze schooltaal is. Ja. Oké. Want we hebben niet de mogelijkheden om dat te vervangen door een andere taal op dit moment. Het gaat zo verschrikkelijk veel kosten. Het gaat zoveel jugu met zich meebrengen. Laten we dat ding liever laten zoals het is. Omdat we toch het Nederlands al veel tot ons eigendom hebben gemaakt. En wij veranderen het Nederlands zelf ook. Toch? Ja. Daarom praten we over Surinaams-Nederlands. Ja. En dan merk je ook dat het effect zelf op het Nederlands in Europa ook nog is. Sommige woorden van ons sluipen daar in Europa ook binnen. Ja. Oké, dus En Vlaanderen. precies, dus Atori dat shooting. Dus geen probleem daarmee. Dus geen probleem daarmee. Ja. Oké, maar wij moeten ons bewust zijn van die meertaligheid en het als een rijkdom en een bron beschouwen in plaats van als een probleem. Vroeger werd het als een probleem beschouwd. Toch? Vroeger mocht het van 1876, toen de leerplicht werd ingevoerd, werd Fraton als een probleem beschouwd voor het Nederlands. Ja. Terwijl de nieuwe, Meneer Benjamin. het nieuwe denken is, hoe meer talen je kent, hoe makkelijker het wordt om de volgende taal te leren. Ja, maar dat had met de kolonie te maken. Toch? Onder andere, dat het Nederlands dus oppermachtig moet zijn en het moet niet eigenlijk, het moet schoon blijven, het moet schoon blijven, geen nonsens van andere dingen, geen invloeden van niets. Dat kan gewoon niet, toch? Want talen botsen altijd, talen leven met elkaar, talen nemen van elkaar over enzovoort. Maar als je dus zegt, wij als Surinamers moeten respect hebben voor onze talenrijkdom, dan moet het relatief eenvoudig worden om van die ene taal naar de andere taal te kunnen, minstens kunnen lezen. Ik moet minstens naar een Senami-tekst kunnen kijken en het kunnen uitspreken, al is het fout. Toch? Maar ik moet kunnen lezen. Toch? En dat is die concordatie. Dus, want hetzelfde klank die in taal A is, wordt met hetzelfde symbool weergegeven als in taal B. Toch? Als die twee talen dezelfde klank hebben en ze hetzelfde symbool ook hebben, en ik heb die ene geleerd, is het makkelijker om het bij die andere te zien en het op dezelfde manier uit te spreken. En zie ik het goed? Er worden zoveel leenwoorden gebruikt. In het Suriname, in het Trato, in het Suriname worden leenwoorden van elkaars taal. No problem. Toch? Ik zeg talen botsen. Dus je kan, wanneer een leenwoord is eigenlijk een luie vorm van taalontwikkeling, zal ik zeggen. Toch? Want je hebt een woord nodig, maar op dat moment ken je geen ander woord in die taal die je praat. Dus dan neem je het van die andere taal. Makkelijk. Maar als je die taal beter leert, en beter begrijpt, dan soms is er inderdaad een woord dat je misschien niet kent, maar dat wel bestaat in die taal. Toch? Of als je het principe kent van hoe die taal woorden maakt, dan maak je je eigen woord. En als het aanslaat, dan heb je geluk, want dan gaan mensen het overnemen. Toch? Kijk wat is gebeurd met servidentie. Toch? Bedenkt het woord en plotseling neemt het een vaart en mensen nemen het over van servidentie. Het is een begrip geworden, iedereen weet wat servidentie is. Maar het is een bedacht woordje. En zo zullen er meerdere zijn. Want de uitgang densie is niet erg, zal ik het zeggen, productief. Ik ken het alleen bij digidensie en sabidensie. Maar ik kan niet als ik een nieuw woord bedenk met densie, dan denk ik van hoe. Het is dus niet een achtervoegsel dat ik zomaar achter een woord kan zetten. Nee. Het schijnt niet acceptabel te zijn voor sommige mensen. Maar het is wel het overwegen waard. Want ade. Eenmaal ade, als ik het probeer bij andere woorden, misschien werkt het. Toch? En zo heeft die taal dus meerdere, instrumenten om zichzelf verder te ontwikkelen. Zo, dat is een hele hap geworden.
En eigenlijk, ik wilde je vragen, je bent ook bezig met de woordkunst. Ik weet niet Of of met ik muziek? ben. Meer met muziek dan met woordkunst. Ja? Zou ik zeggen. Heb je nooit gecomponeerd? Ja, dat is toch muziek. Nou, dat is maar woordkunst teksten. hoor. Hallo? Nee, je kan een liedje maken zonder woorden toch? Het is muziek. Ja. Dus het begon met de muziek, Ja. maar ook met inderdaad, op een gegeven moment met woorden. En ik ga je, dus op een gegeven moment, iedereen kent het gedicht van Dr. Wambung. En op de middelbare school analyseren, en Wambung is een beeldspraak. Ja. En het is een krachtige beeldspraak. Wambung, want hij staat daar zo en het gaat om die Kankantri eigenlijk. Machtige reus in Suriname is Wambung. Juist. En Weet so je. many. So many, So many. maar So many. dus in die discussie dan, Ja. daar, zeiden we van, is het wel een zuivere beeldspraak voor Suriname? Want die takken komen uit dezelfde bron. Terwijl wij komen, ja, was op verschillende. dat takken Ja. moppen komen. Dus Ja. toen heb ik een liedje geschreven met een andere beeldspraak van Suriname, Buketi. Want die Buketi, dat heet bloemen, ja, Ja. van verschillende planten. Ja. Het is een zachtere beeldspraak. Het is niet, het is niet zo sterk als Wambung, want Wambung staat als een, Ja. weet je wel. Ja. Dus het was eigenlijk een soort reactie op Wambung. Heb ik dan boeketjes van gemaakt. Ja. Loan to me, sweetie Sranam Bromji. Santa drink one you grow tapu. Ja, dus die bloemen. Ga door. Ik ken het niet uit het hoofd. Ken je het Eventjes. hoofd? Boy. Heb je het nergens staan? 100 jaar. Ken je die woorden nog uit het hoofd? Als ik goed nadenk, kan ik ze wel vinden. Loan to me, sweetie Sranam Bromji. Santa drink for one you grow tapu. Maar hier grow tapu small alade for we bromji de. En dan gaat het in een refrein over. We kondre wan bigi buketi daten na neti. Alle soorten kloro en smeri. We kondre wan bigi buketi. Wan bigi presenti fu breedte we ati. Dat is het refrein. Er is nog een stukje tekst hoor, maar goed. Zoek het voor me op. Ik zal het opzoeken en voor je sturen. Tot slot, Robbie. Wat geef je we staan weer voor een nieuw beleid. Hè? En ik weet niet of je het eens met me bent, maar ook talen worden gepolitiseerd. En taalbeleid wordt ook gepolitiseerd. Ik weet niet of je het eens bent, maar wat zou je mee willen geven Taal is politiek. aan een nieuwe minister? Sowieso is taalpolitiek, Ja. toch? Want nu in deze tijd, plotseling praten een heleboel mensen straat om. Ja. Men denkt van dat is de taal waardoor je mensen Kan beter bereiken. bereikt, Ja. om ze te vertellen wat je gaat doen. Of niet. Ja. Toch? Wat Dus, zou je een nieuwe minister meegeven? nou, er zijn een paar dingen die ik al hier in concept heb gehoord. Het gaat erom van uitvoeringen. Dus de zwakte van de uitvoering van ideeën hier is ongelooflijk. Toch, je kan een geweldig idee hebben, maar de uitvoering, kijk bijvoorbeeld het ontwikkelingsgericht onderwijs. Toch, ik vind het een fantastisch idee. Kinderen hun ontwikkeling volgen met onderwijs. En niet dat de kinderen zich moeten aanpassen aan mijn idee van wat die Ze noemen ontwikkeling dat is. active learning in Amerika. Het is een beetje iets anders, hè? Active learning, denk ik. Het is ietsje anders, maar goed, het maakt niet uit. Het gaat erom, ik volg met mijn onderwijs die kinderen terwijl ik ze stuur. Toch? En niet dat die kinderen zich aanpassen aan wat ik in mijn curriculum heb staan. De uitvoering daarvan is spaakgeloof. Dat hoef ik je niet te vertellen. Dat weet iedereen als je de krant hebt gelezen en hebt gevolgd. Oké, dus wanneer ik hoor nu dat er over meertalig onderwijs wordt gesproken, dan vind ik het geweldig. Maar de uitvoering, bijvoorbeeld, als ik zeg van we moeten kinderen opvangen in de taal die ze thuis hebben geleerd, dus in de moedertaal, dan denk ik van,
Wokkies-probleem. Want als je dus nu een klas krijgt met 6, 7 verschillende moedertaalsprekers, hoe ga je dat organiseren? We zijn niet zo goed in organiseren. We hebben geen leerkrachten voor al die talen. Of is het meer regiogebonden? Het is ook regiogebonden. In bepaalde regio's heb je dus dat kinderen Saramacaan spreken. Of inheemse dorpen waar ze Trio. Juist. Wordt er alleen trio gesproken. Waar ze helemaal geen Nederlands praten. Precies, en dan worden Neder en Serato eigenlijk ook niet. Toch? Serato komt wel afhankelijk van zeg maar de relaties die mensen daar in die buurt hebben ontwikkeld enzovoort. Dus daar is het makkelijk om zeg maar een tweetalig ding te doen. Je vangt die kinderen op in hun moedertaal, je leert Nederlands en ik vind dat iedereen ook Serato moet leren. Ik ook. Oké, ergens in je schoolloopbaan moet er Serato aan de orde komen. Zodat je 1, respect opbrengt voor de taal en 2, die taal helpt ontwikkelen. Oké. Yes. Maar dus de uitvoering, dat is een geweldig idee toch? Dat we in staat zijn, want wat er nu gebeurt, zeg maar aan de oostgrens, waarbij ouders de kinderen op school sturen in Frans-Guyana, om 2 redenen. 1, betere scholen, betere middelen, maar ook kinderbijslag. Die zorgen dat de kinderen de Franse nationaliteit hebben en een adres dat ze hebben gekocht, illegaal waarschijnlijk. Hebben ze een adres daar, zodat ze kunnen worden ingeschreven op school. Gaat over een aantal 100 kinderen. En dan wanneer die kinderen nou terugkomen, dan missen ze de boot hier, dan worden ze drop-outs. Toch? En dan zie je ze dus met dingen verkopen, weet je wel. Je eigenlijk echt... erg, hè? Het is vreselijk. Dus ik kan niet eens denken aan de oplossing daar. Dus, maar het is een complexe situatie. Want dan heb je nou Frans erbij, behalve dus het Saramacaans en het Okanisi. Toch? Want voornamelijk Okanisi-gebied en Paramacaans. Dus behalve die problematiek heb je nou ook, wat doe je op je school? Want als je zolang er geen vertrouwen van de ouders is dat hun kinderen goed onderwijs gaan krijgen, hoe ga je dit proces blijven krijgen? Gaan blijven trekken. Gaan die kinderen blijven sturen. En misschien willen zij ook nog gaan, toch? Dus net wat ik zeg, als je me vraagt van wat geef ik mee aan de minister van Onderwijs? Versterk jouw organisatie. Zorg dat wanneer je een beleid hebt, dat mensen erachter staan. Want wat ik heb gemerkt van de buitenkant, ik ben geen onderdeel van het ministerie. De minister kwam met een idee dat een afdelingshoofd gewoon zegt dat ze niet meedoen. Toch? Dan ga je beleid uitvoeren. Toch? Dus bijna word je wanhopig. Hè? Toch van, waarmee zijn we bezig? Toch? Dus ik denk dat er ook een overal visie, dus een paraplu-visie moet zijn over waar willen wij naartoe met dit land. Nou Robbie, dat is een flink gesprek geworden. Ik bedank je en ik denk dat ik een paar keer ga luisteren. Ik hoop niet dat het is omdat ik zo moeilijke dingen heb gezegd. Dat je 3 keer moet luisteren voordat je begrijpt. Luister, ik wil dingen goed begrijpen, daarom luister ik 2 en 3 keer. Toch? En ik praat meestal met vakmensen, want dat is wat de schrijversvakschool wil. Geef de juiste informatie. Toch? Een professional is als amateur begonnen, altijd als amateur begonnen. Maar we moeten vaker kennis delen in dit land. Dankjewel nogmaals. Graag gedaan. Helemaal niet. Ja.